Goedemiddag en welkom bij Joert. De gemeente Ljouwert wil zo gauw als mogelijk het vertutteerde harmoniekwartier opknappen. Er komt nieuwe huisvesting voor poppodium Romein en de kunstopleidings van het Friesland College. Het harmoniekwartier, het gebied tussen de Nijstad, het Skavernek en de Iperdouwensteeg, is al jaren de rotte apel van de Ljouwerte binnenstad. Er moet nou een concentratie van cultuur komen, vindt de gemeente. Poppodium Romein zocht een verhuizing wil zitten. Wij willen graag de nacht in en dat is hier mogelijk omdat het hier een horeca-concentratiegebied is. En waar we nu zitten is het een horeca-deconcentratiegebied. En dus alle kansen zijn aanwezig om daar succesvol te wezen hier. Inhoudelijk sprutsen is dat een hele mooie kans, omdat je in feite een aantal partijen op het gebied van cultuur bij elkaar kan brengen. En dat versterkt natuurlijk. De kosten van het plan binnen zo'n 20 miljoen euro. En dat alles mee zit is het vernijde harmoniekwartier in 2014 klaar. Het is morgen de rop of de roender van de centrale os. De Raad van State beslist morgen of de dik tussen een document niet online worden mee. De provincie wil dat graag om wat is Friesland beter bereikbaar en veiliger te maken. De spanning is groot. Het bloot nou in de hand van Orenmeesken en dan is het altijd al wachten. Ik ben tegen benijd wat er morgen uitkomt. Wat denk je? Hoe schat je het in? Ik denk dat we een hele goede kans hebben dat de centrale as er maar een positief oordeel uitkomt. Dat denk ik. Een groep van zo'n 40 wemboord-eigenaars in Barsterhem is een plan om de hier van groen en wetter flink te verhegen. En daarom zullen ze nou bij de gemeenteraadsvergadering protesteren. Nou betaal je de wemboord-eigenaars een paar €100 in het jaar. Als de plannen van de gemeente teruggaan, wordt dat 204 keer zo volle. De gemeente stemt jong over een voorstel wat dit mogelijk maken wordt. Nou, als dat gebeurt, dan zijn de woonbotes vogelvrij. Dan bepaalt het college zelf als een commerciële instantie wat de huurprijzen zijn nu en in de toekomst. En is er voor ons geen enkel beroep meer mogelijk. Het college van burgemeester en wethouders kan hem intinken dat wemboord-eigenaars schrikken van de verheging. Maar ze willen de hier op hetzelfde paal brengen als in boergemeentes. De 46-jarige inwoner van de Harkema, die in 2008 Murkje de Vries van Koorstertille deersketten had, is voor onderzoek naar de pompenkliniek in Nijmegen gebracht. Daar werd hij 6 weken lang onderzocht om te zien wat voor effect antidepressiva op de man had. Hij zei zelf dat de medicijn ervoor zwaar hadden dat hij tas in dier kwam. De man is veroordeeld tot 24 jaar cel. De zeehoenen in Westerpark Aqua Zoo die binnen het verhuizen naar een nij onderkomen. In het celarium kunnen Heid, Mem en haar jongen zwemmen en op een strandje resten. Via een onderwettertunnel kunnen bezoekers ook onder de zwimmende zeehoen rennen. 4 leerlingen van het Marnecollege in Bolzet die zitten 24 uur op wetter en ballen in een cel van de oude Functionist de Blokhuis Sparta in Ljouwert. En bij deze actie willen ze geld inzamelen voor de actie Dance for Life. Ze zullen maar z'n 4 in één cel. De rond is behind, maar het is voor het goede doel. Dance for Life zet hem in voor bestrijding van aids in Ermelan. Maar hoe krijgen de leerlingen je geld voor? Nou, wij zijn bij het Warrenwest. En gewoon vragen van, wil je responsie dat wij 24 uur in de cel ingaan. En iedereen weer heel positief. Dus wat denk je omdat het opsmieten zal? Nou, we hopen liet €1000. Ja. We zijn al over de helft. Ja. We zijn al bij de €800. Ze zullen via Skype contact hebben met het Marnecollege en ze maken filmpjes voor YouTube. De deur gaat dicht ont monier 9 uur. En dat als sportnijs. Harkema's boys had een nieuwe interim trainer. Het om Konrad Ongersma, nou nog werkzaam als hersteltrainer bij de boys. Ongersma volgt het Wiep Rodenhuis op, die hem na een conflict met het bestuur ziek melden. Rodenhuis ziet het vertrek eerst van zijn assistenttrainer. Het bestuur wie daarmee akkoord ging, maar de assistent wil een andere functie bij de club ombeen. En daar wie Rodenhuis het net mee eens en meldde hem ziek. En dan nog het waar. Joenen vannacht heeft er kans op mist, er staat haast geen wien en het wordt een gratis 4. Monier is echt nog mist en bewolkt waar, letter breekt de zinnen terug en wordt het zo'n 13 graden. De wind die is matig en komt uit zuideestelijke richting. En ontzag weer het Frieske Nijs, meer op je site en om 6 uur in een nijjoert. Graag tot dan.